voorbeelden van deugdelijkheid. Ja. Bon, ik heb het daar eigenlijk niet zo mee met die deugdelijkheid, want ik denk, ik ben er al zeker geen voorbeeld van. Dat bedoel ik trouwens heel erg onschuldig. Bijvoorbeeld, ik speel vaak vals bij gezelschapsspelletjes en ik kan niet tegen mijn verlies. En dat bracht me eigenlijk op het idee om nu ook een keertje vals te spelen. Want ik dacht, ik kan twee dingen doen. Ik kan ofwel voor mijn boekenkast gaan zitten en die helemaal afspeuren naar een of ander deugdelijk fragment. Of ik kan los het tegenovergestelde doen en gewoon een seksscène voorlezen. En dat is exact wat ik van plan ben. Een seksscène voorlezen, dat is denk ik simpeler dan een seksscène schrijven. Dat heb ik ook al een aantal keer geprobeerd, met niet altijd een even groot succes misschien. Maar ik blijf oefenen, blijf leren. Wie dat wel, vind ik, heel succesvol heeft gedaan, dat is Paul Bategronde in het boek Strauss Park. En het is eigenlijk zo dat dat boek begint met een hoofdstuk waarin een hoofdstuk dat bijna volledig uit een seksscène bestaat. Ik vind dat durven, want ik zei het al, dat is niet makkelijk. En om dan daar zo een klepper mee te beginnen. Maar kijk, voilà, het is het eerste hoofdstuk, het is echt het begin van het boek, dus ik hoef er verder niets over te vertellen. Misschien is het voor jullie wel een teaser om verder te lezen. We zien wel. Het huis stond op nog geen 200 meter van de Hudson, dus op een dag zoals deze woei de wind door West 107th Street, zo het raam van de slaapkamer binnen. Zijn wang bloedde, maar dat was bijkomstig. De bries van over de rivier gooide het gordijn op en hij zag even de rode bakstenen gevel van de overburen. De gevel waar zijn familie al 3 generaties lang op uitkeek. Keurig, onverstoorbaar, levenloos. Hij voelde aan zijn wang. Zij kleefde nog aan hem. Regen, zwarte thee, zout van zweet en metaal van bloed. Hij snoof de frisse lucht in. Dit was zijn lucht. Zijn stad. Dit was zijn vrouw. Misschien. Hij hoorde het wel. In de verte. Dat ze zijn einde zou betekenen. Maar hij had te goed geleerd om niet altijd te luisteren. Zo'n 2 uur eerder klemde hij haar beide polsen in zijn rechterhand vast. Terwijl ze de kamer inliepen. Hij achterwaarts en met zij achterwaarts en met haar hoofd tegen zijn borst gebogen om valse weerstand te bieden. Het was lente. Ze kwamen van buiten en hij proefde een zachte bui en enkele uren zon in haar hals, waar al wat hij kon wensen even leek samen te komen. Met steeds haastiger wordende stappen botste zij uiteindelijk met haar rug tegen de muur. Maar hij stopte niet meteen, alsof ze nog een stuk door het behang en de bakstenen had gekund. Zij klemde haar rechterbeen om zijn middel en trok zich aan hem op. Zijn lippen gleden van haar nek langs de binnenweg tussen haar borsten, tot ze vastliepen op de welving van haar ribben. Daar drukte ze zijn hoofd tegen zich aan, alsof ze wilde dat hij zich in haar vastbeet. De basso continuo van de ondergrondse, de voorbij loeiende sirenes als sopranen in een deining van crescendo en diminuendo en de tenoren van het dagelijkse verkeer ergens middenin. Dat was het eeuwige orkest van Manhattan, dat meer en meer naar de achtergrond verdween. In plaats daarvan voelde hij enkel nog hoe zij gonsde in zijn oorschelp, luid en scherp en heerlijk, alsof ze hem tot waanzin wilde drijven met gesis en gefluister. Haar geluid werd iets tastbaars, waarvan de golven door de lucht overgingen op zijn lijf. Er hing een portretschilderij van Frans Floris dat ze erg mooi vond en waarvan de houten lijst tegen de muur klapte telkens als ze er met haar hoofd tegen stootte. Zij trok hem naar beneden op een oud tapijt en tussen haar door proefde hij even het stof van veel te veel verleden. Hij zou voor altijd in haar gebleven zijn. Daar, op de schurende stof, of om het even waar, maar ze was snel en hij begreep dat hierna alles voorbij kon zijn. Toen ze uiteindelijk op handen en voeten het bed inkroop,
zag hij de grove afdruk in rood relief op haar rug. Waarna ze zich omdraaide en hij met haar hiel om zijn nek naar zich toe trok. Schram op haar been. Moedervlek op haar rug. Haar haar om zijn hals. Alles maakte plaats voor de lijnen die kriskras over haar huid liepen. Wimpers, tanden en lippen, zo dichtbij dat hij eerst enkel detail zag. Dan nog wazige abstractie. Dan helemaal niets meer. Ze drukte haar wang tegen de zijne en aan haar ademhaling voelde hij wat hij met haar deed en wat ze wilde. Alsof ze hem stuurde met instructies die geen woorden waren, maar niets meer dan inademen en uitademen en weer inademen en slikken en stokken en uitademen. De muren in de kamer verkleurden van verblindend wit naar blauwgrijs en terug, naarmate de wolken voorbij de zon schoven. Soms kon hij het kleinste detail op haar lichaam zien. Gebruinde benen die bleker werden. Blauwe plekken rode vegen. Soms bijna niets. Ze beet zich niet in zijn huid vast om lief te hebben, maar om hem te slachten. Ze zat op zijn schoot en bewoog, alles bepalend en bedreigend, en als een slang klemde ze haar bek rond zijn kaak. Ze beet, om nooit meer los te laten. Haar lichaam ging op en neer, alsof het vloeibaar was, maar haar hoofd zat aan hem vast. Haar kin, tot bijna tegen haar borst, weer omhoog en zo al maar door, sneller, dan weer trager. En dan bloed uit de wond, bloed aan haar lippen. Ze schrok, maar stopte niet, ze ging door. Hij probeerde grip te krijgen op haar, maar zijn handen gleden van haar rug, de heup, dijen. De zachtste stem in hem wilde zo graag dat ze stopte. Dat de pijn wegging. Dat ze hem heelde. Maar die wens werd weggeblazen door de schreeuw om meer van alles. Meer tijd, meer pijn, meer bloed en meer vocht, meer macht en meer van haar. Tot hij uiteindelijk achterover viel op de lakens. Zij plantte haar handen op zijn borst en ze liet haar hoofd zo diep hangen dat haar schouderbladen uitstaken, zoals bij een vermoeide kat. Toen gleed ze van hem af, blinkend, klevend. Stilte. Ze schoof het raam open en het verbaasde hem tot hoe diep in zijn longen hij de frisse lucht kon voelen. Ze trok enkel een jurk en schoenen aan en verdween. Terwijl hij alleen op zijn bed lag, leek het of zijn huis hem bespiedde. Of het huis van de buren hem bespiedde, onder het opwaaiende gordijn doorglurend. Zo, daar heb je de kleine, kijk eens aan, leken ze te zeggen. Zie je hem daar eens liggen? Ze walgde van hem en keurde alles aan hem af. Maar hij voelde ook dat ze hem tegelijk respecteerde. Misschien wel vreesde. Ze kwam terug. En stond even stil in de kamer. Ze keek rond. De schilderijen, het antiek, dwarrelend geel stof in zonnestralen. Ze trok haar schoenen uit en schoof haar jurk net hoog genoeg om over hem te kunnen kruipen. Ze kuste niet. Zij kuste hem. Alsof het haar recht was. Alsof het hogerop zo werd beslist. Haar warmte was zoals warmte nu eenmaal is. Troostend, moederlijk, opwindend. Maar als ze dichterbij kwam, dat kon om millimeters gaan, dreigde de warmte om te slaan in hitte. Verlammend en magnetisch in het begin, dan verschroeiend en verwoestend, alle zuurstof om zich heen opeisend. De pijn week, maakte plaats voor angst. Angst om haar te verliezen, of erger nog, om haar altijd bij zich te kunnen houden. Toen ze voor de tweede en laatste keer vertrok, liep er een traan door het bloed op zijn wang het laken in. Het bewijs van haar kleefde nog aan zijn onderlip. Hij kon het voelen, alsof heel zijn pompende lichaam energie naar zijn mond stuwde, benen en armen verlammend. Als hij niet meer zo hevig had geademd en als de Hudson niet de gewoonte had om alle sporen in deze stad zo snel mogelijk uit te blazen, dan zou de afdruk niet zo snel zijn opgedroogd.
Als dat kon, dan had hij haar vochtige DNA voor altijd bijgehouden. Maar zoals zo vaak in zijn leven moest hij vaststellen dat niets ooit bij je blijft als je de fout maakt om er te veel van te gaan houden. En dat alles wat je zou willen wegwassen zich lijkt vast te zetten, net onder je vel. Pas toen ze echt weg was, kwam de stad weer tot leven. De bakstenen van de overburen, de politie-sirenes, de wandelaars wier honden elkaar besnuffelen terwijl zij hetzelfde doen. Op de kussens en de lakens naast zijn hoofd werd de rode vlek intussen groter. Net zoals het besef van haar afwezigheid enkel groeide. Hij had ruw willen zijn voor haar, niets ontziend. Maar dat was niet gelukt. Hier was het op uitgekomen. 30 jaar alleen zijn. 3 weken met haar. Een lentezondag in een kamer aan de rivier. 5 seconden in een kus en nu bloedend op een bed. Alsof hij de kus herhaalde in zijn hoofd en telde. Als hij dat deed, kwam hij op 5 seconden uit. 21, 22, 23, 24, 25. In die tijd was hij zichzelf geweest. Daarin hoorde hij niets, zelfs niet in de verte. Zijn opgedroogde bloed op haar lippen en haar natte warmte, niets meer. In die 5 seconden, daarin woonde enkel hij, Amos Grossman, van 76 West 107th Street aan Strauss Park, New York. Ziezo, en wie zin heeft om verder te lezen, ik denk zeker dat die nog verkrijgbaar is. Strauss Park van Paul Batengronde. Weinig deugdelijkheid, hè? Oké, doei.